Nog een jirietje man, strijden die op een 6-7. Was André CBT, vattele veer man. Hier is ik op het trek. Het zijn die witte voelen, nambada voelt ze aan mijn fix. En ik bamba hier en ik bamba daar. Waarom mijn vers en ik maak voor jou na. Als je staat op en dan maak je zo'n kak. Ook of je mensen weten en zat en je laat. Je frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Ik frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Je frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Ik frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Hier komen ze aan over part 1, hier komen ze aan over part 2, hier komen ze aan over part 3. Zij weten nou hoe ze zijn niet, zij weten nou hoe ze zijn aan. Allemaal workers wat je want zijn, weet je wat dit zij aan mijn plan. Veel weet je wat gaat dat aan, hoe ze kan je gaan zij ook aan zijn. Lange vieren zoeken hoe staat, weet je wat dit zij aan mijn plan. Lange vieren zoeken hoe staat. Als je droppen is aan niets, ook een famous weer een mix. Violatie, wie is die, ook een famous breng aan niets. Als je stapt in je plek en dan maken ze aan kap. Ook een famous wat aan je lat. Hoe dat zij video's van je dak. Oh je bek van zij je zo kak. Als je stoppen dan maken ze aan nou niet kak. Ook een famous wat aan je lat. Oh je bek van ons maak aan kak. Oh ze ja nou vat is zo dak. Hier komen ze aan over part 1, hier komen ze aan over part 2, hier komen ze aan over part 3. Zij weten nou hoe ze zijn niet, zij weten nou hoe ze zijn aan. Allemaal workers wat je want zijn, weet je wat dit zij aan mijn plan. Veel weet je wat gaat dat aan, hoe ze kan je gaan zij ook aan zijn. Lange vieren zoeken hoe staat, weet je wat dit zij aan mijn plan. Lange vieren zoeken hoe staat. Sally boy, Sally boy, Sally boy. Je frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Ik frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Je frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Ik frappa, wat gaan aan? Alle jette dank die mogen, just for fun. Hier komen ze met 1 en 2 en 3. Hij zal vertellen, zij brengen nou 4. Ja, dan voor kan je in CSG. Hij is zo CPT, breng je piek. Kom eens met 1 en 2 en 3. Hij zal vertellen, zij brengen nou 4. Ja, dan voor kan je in CSG. Hij is zo CPT, breng je piek.